Dan heb je dit alles in orde gebracht. Je kan namelijk je video nu nog verschalen binnen de rand die je zo net getekend hebt. En als dat allemaal in orde is, dan schakel je terug over naar de hoofdcompositie. En in de hoofdcompositie ga je dan die compositie die je net aanmaakte toevoegen. Dat is hoofdmenu videobox. En die gaan we net onder de tweede graslaag zetten. Dus net onder gras 3 is dat. Mooi in het midden ertussen komt die box te staan. En dan moet je eventjes gaan zoeken op mijn schijf hoe dat zit. En daar is hij, maar dan wel behoorlijk groot. Deze hoofdmenu videobox die maken meteen 3D en we schakelen motion blur in. En dan gaan we in het kopje transform nog een aantal eigenschappen aanpassen. Ik begin bij position. Position stellen we in op 606, 784 en 456,6329. Dat is de plaatsing. Dan gaan we de schaal natuurlijk nog aanpassen, want die is nog wat groot. Die schaal die zetten we voor ze allemaal op 52. En dan zie je dat de vlinder mooi op het hoekje komt te zitten. En dan hebben we ook nog eens de opacity die we gaan aanpassen. Met T vinden we die. En dan geven we die als waarde 85 mee. Dus dan wordt die iets meer doorzichtig en komen de grassprieten een beetje in zijn neus piepen in dit geval. En dan begint het geheel toch wel wat vorm te krijgen. Dit was de eerste videobox die we gemaakt hebben. Dan zijn er nog 6 kleine videoboxen die verschijnen waarin je kan kiezen welke scène je wil gaan bekijken. En daarvoor maken we weer een nieuwe compositie aan. Composition, new composition. Die geven we als naam een videofragment. Preset is custom. De width is 960. De height is 540. Het zijn vierkante pixels. En de duration. Die mag je instellen op 1:38:01. En dan klik je op OK en dan wordt die nieuwe compositie aangemaakt. Daarin ga je als eerste een nieuw solid laag toevoegen via Layer New Solid. De naam daarvan is achtergrond. En de kleur daarvan gaan we eventjes instellen op zwart. En dan zeg je OK. En daarop gaan we een effect toepassen dat de film doet verschijnen in een soort van gestoorde weergave, zoals storing op tv vroeger, en dat je dan ineens je videofragmenten ziet verschijnen. En dat zit in Venetian Blinds. Dus dat pas je toe op de achtergrondlaag. Nou ga je meteen naar de instellingen. En bij Direction geef je daar 90 op. Op dit moment zie je nog niet, omdat de Venetiaanse blinden op dit moment nog gesloten zijn. En dan gaan we die animeren. We zetten daarvoor de scrublijn op 504. Dan drukken we de stopwatch voor Transition Completion in. En die krijgt de waarde 100. Ik ga ook eventjes hier mijn Toggle Transparency Grid opzetten, zodat je een beetje ziet wat er gebeurt. Anders zie je dat niet, want alles is zwart. En dan gaan we iets verder op in de tijdsbalk naar 608. En daar krijgt die Transition Completion waarde 2 mee, dus bijna gesloten. Dan gaan we naar 3816.
En daar krijgt hij de waarde 0 mee. En dan gaan we nog naar 3922. En daar krijgt hij de waarde 100 terug mee. Dus dan is alles zichtbaar. En dan gaan we van deze laag ook nog eventjes de schaal aanpassen. En die geven we als waarde 84 mee. Dus die wordt iets kleiner. Wat gebeurt er nu? Zoals je ziet, hier nog niets. Dan zo eventjes schuiven. En hier wordt het allemaal donker. Nog donkerder. En dan komen ze weer terug opnieuw. Dus dat is wat er gebeurt. Als volgende voegen we een nieuwe solid laag in. Layer. New. Solid. En dat wordt de buitenrand van ons videofragment. De color mag ingesteld worden op wit. Het is niet echt van veel belang, want de kleur zullen we toch nog aanpassen. En dan tekenen we een rechthoek op deze laag, dus een masker. Dus je zorgt ervoor dat de buitenrandlaag geselecteerd is. Je selecteert de rechthoek en dan teken je een masker dat zo hoog is als de compositie, maar niet zo breed is als de compositie, zodat je links en rechts nog wat stroken vrij hebt. En dan ga je op die lagen twee effecten toepassen. Op die laag moet ik zeggen. Het effect Fill is het eerste. En als tweede het effect Roughen Edges. Bij Fill gaan we weer verwijzen naar onze kleuren aanpassen laag. Dus alt-klikken op de stopwatch voor color. En dan haal ik weer eventjes de hoofdcompositie tevoorschijn. En dat gaf wat geluid mee, zag ik. Of hoorde ik, moet ik zeggen. En dan gaan we eens kijken waar we in aan het werken waren ook. Dat was een videofragment. En daarvan gaan we de pick-up slepen naar color in de voorgrondkleur laag. En dan klikken we weg, zodat die kleur ook toegepast wordt. En kwestie van te zien waar we mee bezig zijn, klik ik nog eens op videofragmenten en zie je dat dit helemaal bruin opgevuld is. En dan gaan we voor deze laag nog verder aanpassingen maken in de Roughen Edges. Daar is het weer opnieuw fotocopy voor Edge Type. De border is ook opnieuw 85 breed. De scale is 50. En de complexity is wederom 3. En dan ga je wederom een nieuwe solid laag toevoegen voor het randje aan de binnenkant. Dus layer new solid. Die geef je de naam binnenrand. De kleur wit hou je aan. Je zegt oké. En dan selecteren we de rectangle tool. Tekenen we weer een rechthoekje dat zo wat valt binnen de rand die je zo net tekende. Mocht je daarbij een fout maken, klik dan hier op de selection tool, dubbelklik op de rand en dan kan je de rand nog altijd aanpassen zoals je het zelf wil. Staat die goed, dan kan je daarop weer twee effecten toepassen op die nieuwe laag. De binnenrandlaag, eventjes kijken dat die geselecteerd is. En dan voeg je daar twee effecten op toe, zijn de stroke en fill. En bij die stroke gaan we zeggen een vinkje voor alle masks, stroke sequentially zet je uit, brush size, die zet je op 14,8, brush hardness, die zet je op
100. En paint style is reveal original image. En dan krijg je enkel het boordje te zien. En dan bij fill weer hetzelfde. Alt klikken op de stopwatch voor color. En dan gaan we hier eventjes kijken wat die staat hier zo. En dan gaan we de pikwhip slepen naar color bij voorgrondkleur en wegklikken, zodat we deze te zien krijgen. En dan, als je niet helemaal tevreden bent over de plaatsing, dubbelklikken op het masker en dan kan je de rechthoek nog altijd wat aanpassen, zodat die er mooi binnenvalt. En met dit gedaan zijnde gaan we terug over naar de hoofdcompositie. Die zit in dit geval hier, dus die ga ik eventjes terug in mijn tijdsbalk slepen. De hoofdcompositie. En ik ga ook in mijn project panel eventjes kijken waar mijn videofragment staat. Dat staat hier. Daar wil ik 6 exemplaren van hebben van dat videofragment. Dus ik ga in het project panel Ctrl-D indrukken totdat ik aan nummertje 6 ben geraakt. En dan ga ik elk van die lagen, dus ik ga ze allemaal tegelijk selecteren, Shift ingedrukt houden en dan de andere uiterste selecteren en die breng ik dan in net onder de vlinderlagen. Daar komen de videofragmenten dan te staan. Dan gaan we eens kijken of dat we ook een tijdstip vinden dat ze open zijn. Hier staan ze open.